voy para Marcané, llegó cuento voy para Mayarí. Mi otro cedro voy para Marcané, llegó cuento voy para Mayarí. Rieke en Margriet, wat heel mooi kransen dan. Ja. Heb je hem van omkeerd? Ja. Ja, en maar wie ziet je hem in het portuur? Ik was met Jesse Boos. Ja, En ik was Sisse. maar zie ze. Zo, en hoeveel keer moest je hem keertsen? Hoeveel omloop me hem die in? Dat weet ik niet meer. Wij 2 keer. 2 keer. Zo. Dan heb ik 2 keer gewonnen. Ja, wat oors is de krans net gewoon, hè? Hey. Eh, Maar wat toevallig dat mijn zusjes die krans doen, hè? Je bent er echt goed. Nou, tja, maar het is geen kaartje. Kijk, die drukken. Dat is 50 cent. En dan die van Patje. Nou, tja, dan is het Je bent dit? Waar hier is het dan? Waar hier staat hij dan? Oh, in Boeze. Oh, wat goed voor mij. Gefeliciteerd! Ja, dankjewel. Gefeliciteerd! Ja. Dankjewel! Lang leven de koning! Hey! Geweldig! Nou, hartelijk dank, dames en jongens.